Spulregels van sporten. Voor de ien goed te begrijpen en voor de oor zowat hielendal net. In deze aflevering sjoggen wij naar 2 sporten. Beide mij een bal, maar wel heel verschillend. Ik ben een echte sportvrouw, maar zelfs ik voel het best wel dreig. Hey, leuk dat je luistert naar deze aflevering van Oer de Grace. Goed om te weten, we hebben deze afleveringen maken voor basisschoolband. Maar wij denken dat ook volwassenen er een heel soort van opstekken kunnen. Mijn 4 Friezen om utens onderzoeken wij de verschillen tussen het leven in Friesland en in het buitenland. Want toch is het nou zo oors als bij u, de Oer de Grace. De eerste sport die we in het jocht horen is skaten. En dus eigen Franse Fries Hepke, die weet er alles van. Want wij Friesen toch wel heel stoer hoe skaten, alsof het uw sport is. Waar is dat eens wel zo? In Lyon, dat heb ik gewennet, gaat de skietnis van deze sport nog een eindje verder als bij u. Eind is het dus echt een Franse sport. Maar welke Franse sport bedoelt ze dan? Jeu de boel of zo? Jeu, ik ben hier nou een bekende sport aan het leren en die kennen we alle gerne, namelijk het keetsen. Ik sta hier in het Frieske Keetsmuseum in French om de regels te leren. Maar wist u eens wel dat het keertsen in Frankrijk ontstaan is? In Frankrijk? Jazeker, in een klooster in Frankrijk. Oké, Hepke, kun je daar wat meer over vertellen? Ja, dat ken ik. Mijn naam is Hepke en ik ben verhuizen helemaal vanuit Friesland naar Frankrijk. Achter mij, helemaal bovenin, is een basiliek. Daar zijn dus monniken. Want ja, die vond ik een speeltje spelen en die had het speeltje Jeu de Pomme betocht. En pom is gewoon pom. En dat doet niet denken omkeert ze. Nou, laten we erheen gaan. Achter mij zie je al een klooster. En in zijn klooster waar dus in de 11e of de 12e eeuw na Christus het speeltje betocht. En wat diende mensen dan? Zijn monnik sloeg dan de bal via het scheef ouder in het dak, naar de meispeler. Die sloeg hem weer om. Daar zie je dan een persoon te verdedigen. Maar als die het net slagen om de bal te pakken, dan kreeg ze een punt. En die monniken, die namen het al in die tijd keertsen. Achter mij zie je zo'n scheef dak. Zo'n scheef dak wordt broekt bij Jeu de Pomme. Alleen nog wie het zou op een gegeven moment zo mal dat ze in Parijs zeiden: ja jongens, je broeken alle hoezen die binnen in de stad. En je doet hem nog eens een keer op werkdagen. Je gaat naar een werkdag, je versloffen, je huishouden. Het mag stoppen. Dus het waard op werkdagen verbinden. En toen had ze boetende stadsmorgen zo'n veelbout zoals achter mij. En daar spelen ze nou. Jeu de Pelot, een oudstammeling van Jeu de Pomme. Keetsen in Friesland, dat werkt volgens mij een beetje oors. Ja, keertsen in Friesland, dat spelen ze zelf op een keertsveld, op Gersloon. En in Friesland doen we treitje in treien. De ene partij die slaagt de bal onderhongs op en die brengt hem in, dit is het perk. En dan moet hij uitslaan. En als die bal dan hier lezen bloot, dan komt er de keerts. En dan gebeurt dat nog een keer. En dan komt er nog een keerts, lees maar daar. En nou is het een ruiling. En dan moet die reden verder slaan als dat witte bladje. Oké, dus het tweede baltje met z'n 4 mogelijk. Ja, zo veel mogelijk het veld in slaan. Oké, maar wist zeker dat het hetzelfde spul is? Ja, Nelfer, dat weet ik zeker. In de 15e eeuw waren de speeltjes zo populair dat het zelfs internationaal ging. In Engeland kon meestal speeltjes ik te spelen, maar dan kreeg ze als jaren mij een houten racket. En zo is het speeltje tennis ontstond in Engeland. En in Friesland kennen wij natuurlijk ek. Toen werd het alleen nog te spelen zoals wij het kennen als keertsen. Alleen nog aan het eind van de 16e eeuw waren het in Frankrijk en in Nederland wel stikken minder populair. Aha, maar dan kan ik de rest wel invullen. Want toen gaan een aantal malen uit Frencher in 1853 de PC oprichten. En daar steer ik nou. Tja, een sport dat we in Friesland goed in binnen, maar in Frankrijk ontstaan is. Een andere sport met een soort tradities is cricket. En dat kennen we in Friesland haast net. Hoe zit dat precies in Zuid-Afrika? Want daar krijgen de band het zelfs op scholen. Maar of Siet er nou zelfs een soort willen aan had? Laten we gauw zien. Er zijn voor mij 2 sporten in de wereld waar ik niets van begreep. Nou,
Ik snap haast alle sporten, dus mij verrast het zomaar meer. Wow. Ho, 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 ho. Ja, dit binnen alle populaire sporten hier. Ik ben nou wel benieuwd naar wat oors. Dus wat is er eigenlijk populair bij die, zie je het? Sport is hartstikke belangrijk in Zuid-Afrika en er zijn 3 grote sporten. Hier daarvan is voetbal, is rugby, de tweede is cricket. Er zijn voor mij 2 sporten in de wereld waar ik niet van begrijp. Kids, cricket. Ik weet dat dit erbij is. Sommigen een helm op aan. Dat die dingetjes onslaanbaar. En dat het draait om dit bootje. Ik het zie ook nog maar wat een keersbootje. I'm just looking to see what I would need if I want to start my cricket career today. Where you going to be playing? Where should I be playing? No, nothing with like cricket. Nou, cricket dus. Het is een Engelse sport. Die gaan Zuid-Afrika als kolonie gewoon. En daarom hebben we een heel soort cricket in Zuid-Afrika. Maar we zijn er nog hartstikke goed in. Ze gaan ook nog in Nederland spelen. Maar dat had Nederland won. En dat komt omdat er ook een heel soort Zuid-Afrikaan in het Nederlandse cricketteam spelen. En die wedstrijden, die duren zo lang, jong. Die duren soms wel een week. Nou zie je, die regels die binnen nog net heel duidelijk. Dus laat me die even helpen. De spelers speel je of gin-off. Het ene team is om slag en het andere team is om verdediging. En als het 10 spelers onslagwest hebben, dan wisselen ze om. Het verdedigende team moet in die beziekje de truienpijltjes om te smieten. Maar het team dat onslag is, kan dat voorkomen door de bal op tijd voor te slaan. Nou, laten we maar gauw zijn hoe de tij al gaat. Zie je? Mensen in Zuid-Afrika krijgen net alleen nog gymnastiek, maar ze krijgen maar kiezen uit bepaalde sport. En Liam, die gaat ook een beetje cricket doen op squallen. Hoi, ik ben Liam. Ik ben naar de cricketclub bereden, waar ik zo zien hoe het gaat. Ik begin Zuidering al leuk te vinden. What's so special about cricket? It's a proper test of your skill, patience, yeah. Because I mean you're playing 50 overs, and 50 overs generally takes about the whole day to play. So you stop at about 1:30, and then you'll start again after lunch at about 2:30. You have lunch. You have lunch. You have a proper lunch. Ze gaan wat eten. Nou jongens, ik ga de put eruit. Ik denk dat cricket best leuk wezen kan, maar om dat nou de hele dag te doen, dat weet ik niet. Nou, zie je het? Wie dat nou toch? Dat is dat ik nog leuk vind, Soest. Hé, misschien is een carrière dan al wel echt begonnen. Zie je het? Hallo? Zie je het? Oké, die sliept. En het wie grif een zwierendij. Een lekkere sportieve aflevering deze eerste keer. Want ja, daar horen wij Friesen toch van? Leuk dat je journast en ontwoorden weekend. In Albanië maakt je de meeste mensen haar sokkerballen gewoon thuis. Derst het? Het is een kiwi-vrouwtje. Nee, Ceylon is het enige land op een vrouw dat kiwis nog in het wild voorkomen.